Ja, het is wat voor datum? 4 augustus. 2018. En wie ben je, Rien? Grauw, scootjeshiel. En dit is Thomas, dit is mijn Facebook-vriend. Hey! Had me even te plak gebracht. Wij gaan, of ik gaan, hij het scootjeshiel. Nee. En waar wint er volgens mij? Grauw natuurlijk, hè? Ah, ik zie Pieters maar. Nou, van deze keer. Of de hele mannen. Ken ik wel. Als wij want allemaal winnen, hoor. Oké. Maar ik zit nou die kant op. Maar Ja, mag ik hinnen? Vertel even. Nou, als het nou gewoon die kant over is. Ja, ja. Nee, net die kant, die andere kant over is. Wacht even. Ja, vertel even. Links, altijd naar het noorden. Daar komt de wienbal. Oké, dus ik met die kant op, ja? Ja. Ja? Toen beneden rennen en dan is het verder. Oké, nou, dan doen we dat. En doe bloest op mijn auto passen? Ja, dat doen we. Nou, Groetjes. oké. Hoi! Ontmoen? Nee. Piet lijkt in het ziekenhuis, hè? Ja, het in het huis. Ik ging op naar het scootjesje.